Morgen zijn er wolkenvelden, maar de zon breekt ook hier en daar door. Het blijft op de meeste plaatsen droog tot in de avond. De zwakke wind waait uit het zuidwesten. Met 20 graden wordt het een warme dag voor de tijd van het jaar. In de nacht van woensdag op donderdag koelt het af naar 13 graden. Er kan lokaal wat lichte regen vallen, maar veel neerslag wordt er niet verwacht. Donderdag dan zijn er wolkenvelden, maar het blijft op de meeste plaatsen droog. De wind is zwak tot matig en komt uit het oosten tot noordoosten en de temperatuur komt donderdag niet veel hoger dan 18 à 19 graden. Vrijdag zijn er zonnige perioden en het blijft overal droog. Een zwakke wind waait dan uit het zuiden tot zuidoosten en het wordt 's middags zo'n 21 graden. En in het weekend, daar kijken we ook alvast naar, is een enkele bui niet helemaal uit te sluiten, maar het blijft nog overwegend droog. Zaterdag kan het nog 20 graden worden, zondag is het met 17 graden minder warm.